is hier in Brussel vandaag een conferentie bezig rond de toekomst van de sociale dialoog. Nu, wat is de sociale dialoog? Dat zijn vakbonden en werkgevers, eventueel ook met de regering, die overleg pleegt rond verloning, maar ook arbeidsomstandigheden en voorwaarden voor de toekomst. Nu, we zien in heel Europa dat ten gevolge van de economische crisis er nogal wat verworvenheden zijn teruggeschroefd. En vandaag discussiëren we van hoe zit de situatie in de verschillende Europese lidstaten en hoe kijken we daar naar de toekomst toe. Is een sociale dialoog als principe dat overleg, wat eigenlijk ook maakt dat je sociale rust hebt. En als je sociale rust hebt, kun je ook veel produceren en de economie doen draaien. Omgekeerd, ja, je moet een goede economie hebben om een goed sociaal beleid te organiseren. Dus het is heel typisch voor Europa. En vandaar dat er hier binnen Europa, samen met de Internationale Arbeidsorganisatie die in Genève gevestigd is, Guy Ryder is daar de grote man. En samen met hen discussiëren we over de toekomst.